De directeur van de stichting Sviatoslav wordt door het Openbaar Ministerie aanklagen voor een zedenmisdrijf. De 51-jarige inwoner van Skierniegouten zou via het internet bezocht hebben een moording met een famke te regelen om seks maar te hebben. De verdachte zelfs ontkent het bestuur van de stichting Sviatoslav, die hem inzet van Ben in Sint-Petersburg en Tajikistan, zei dat de aanklacht net weer is. De verdachte moet op 19 maart voorkomen in Ljouwert. Het eerste feit is dat hij zich zou hebben schuldig gemaakt aan een poging tot verleiding. Dan moet u zich voorstellen dat hij door middel van cadeautjes en giften het minderjarige slachtoffers zou willen verleiden tot seksueel contact. In ieder geval het hebben van een seksuele relatie, dan wel het over en weer berichten van seksuele teksten. En het tweede feit wat op de tenlastelegging staat, het betreft hetzelfde slachtoffer. En daar is het verwijt grooming. En daarvan wordt eigenlijk verdachte dat hij zich heeft schuldig gemaakt aan het via Skype en internet komen tot een afspraak met dit minderjarige slachtoffer. Op grooming staat een maximum celstraf van 2 jaar. Het zou plakvoen had tussen 2010 en 2013. Het slachtoffer is nu 16 jaar en komt uit Tajikistan. Nevens het Openbaar Ministerie had de verdachte het famke via zijn stichting Sviatoslav moeten. Het is natuurlijk altijd opvallend dat iemand die in die functie zit verdacht wordt van zulke ernstige feiten. Maar tillen hem daar dan extra zwier aan? Wij tillen er in die zin niet zwaarder aan. Het is wel zo dat natuurlijk in een strafeis dit wel tot uitdrukking kan komen. De zaak kwam verliezen hier onder het rollen. De verdachte had door 6 weken verzitten. Er waren signalen in de omgeving van verdachten dat er sprake zou zijn van een zedenmisdrijf. En die signalen, daar is onderzoek naar gedaan. En op basis van de signalen is ook verdachte uiteindelijk aangehouden. Nevens advocaat Ver Grijmans is zijn cliënt verbjusteren over de aanklacht. Dat heeft de cliënt wel wat verbaasd dat er nog een zaak van komt. De zaak heeft al eerder wat gespeeld. En toen is het eigenlijk op een laag pitje gekomen. Dus de cliënt ging er eigenlijk vanuit van er gaat niks meer gebeuren. Maar goed, het Openbaar Ministerie heeft die keuze en maakt die nu. En de cliënt zegt nogmaals, ik heb niks te verbergen. Dus ik geef wel openheid van zaken op 19 mei. De advocaat is benijd werd het Openbaar Ministerie de beschuldiging op baseert. En wat nou de beweegreden is geweest voor het Openbaar Ministerie om dit door te zetten, dat weet ik niet. Maar als je het mij vraagt, als ik het dossier bekijk, niet zozeer op basis van de verklaring van het meisje, want die is wel helder. Want die zegt? Die zegt dat er niks gebeurd is tussen haar en cliënt. Het bestuur van de stichting Sviatoslav had van een middag voortdurend over de kwestie vergaderen en komt met de volgende reactie. Wij blijven achter ons directeur staan. Als de rechter wil staan veroordeling komt, dan heffen wij de stichting Sviatoslav op vanwege het schijnde imago. Ja, al jaren maakt het inwoner van Skierniegouten maar zijn stichting Sviatoslav sterk voor kansarme bijen in Rusland en Tajikistan. Bijen die het zwaar handicapt of slim ziek binnen, willen terug gaan naar Friesland hellen om hier opereerd te worden. Een reis naar Sint-Petersburg en bezitten om een weeshuis daar is voor de directeur in 2009 een aanleiding de stichting op te zetten. Met als missie ben een zoenere toekomst te jaan. Zwier handicapte weesbijn uit het eerste blok worden met Jild van Sviatoslav uit internaten hellen en naar Nederland bracht voor operaties, zodat ze lichamelijk weer gewoon functioneren kunnen. Ook helpen ze kansarme jeugd aan werk. Via donateurs, tjerken en andere acties komt er al jaren rond 2 ton onjeften binnen, blijkt uit de ierstikken. Het werk van de stichting wordt stiepen door een zaniemde Rie van Aanbeveling. Met erin onder andere Rinse Westra, Foppe de Haan en Arjan Erkel. Zij lieten weten dat de aanklacht skeerdocht aan het imago van het goede werk van de stichting en het beter is dat de directeur hem nou weeromloekt.